Het slachtoffer werd juist jong in een wenning onder compagnonstritten. Uit onderzoek die blikken dat de man verwoning zie. Over de aard van de verwondingen kan ik niks zeggen. Maar het wil zeggen dat in de wenning 2 mensen wien, die hebben 112 bellen. Die hebben de man ik aangetroffen in de wenning. En op dat moment weer dat voor u reden genoeg om deze mensen aan te horen op verdenking van betrokkenheid bij de deer van deze man. Heeft nog meer mensen aangehouden? We hebben vanmorgen nog een derde verdachte aangehouden onder dezelfde verdenking als die andere 2 mensen die aangehouden binnen. Op dit stuit worden de 3 man jet over wat er krek gebeurd is in de wenning. Waar de verdachten binnen en werd ze wij komen, wil de politie net sissen. We moeten eerst maar eens zien altijd om een misdrijf gaat. Er zijn diverse scenario's denkbaar. Het kan ik een ongeluk wezen, man kan ik vallen wezen. Maar wij willen alle dingen uitsluiten. Vandaar ik uw actie om deze mensen eerst aan te horen. Ontkennen zij? Ik ken niks over de verklaringen zeggen van het onderzoek op dit moment. De politie wil ook nog niet sissen over de identiteit van het slachtoffer. Op het lichaam wordt een sectie verjochten om de deersoorzaak te achterhellen.